Welkom bij het programma in huis. Hier vertellen we van familieleven. En Tina, we gaan van de waren dat verder. Henry en Helen Remmer met ons te gaan. En we vertellen veel met een deze en de lied wat we al 4 jaar niet kent hebben. En we werden een beliefd op met een op in de kerk. En nu in Alberta, Canada, waren met een op in de kerk. En nu zijn we in de plaats dat een bibelstudie aanleiden. En we vertellen met een van dat is niet bloos eenmaal dat die Johanna exempel toen je komt dat die deiden. Half in eentje wassen. Half in eentje wassen. En nu doen they doen goed, de maat. En zo, we willen van der weer vertellen met hen. So, welkom terug, Henry en Helen. Dankeschön. We willen een beetje meer herken van jullie, van deze ganze zaak van Bibelstunden aanleiden. Veelmaal dan zie je dat je deiden, maar dat is niet immer, dat je dat immer gedaan hebt, je moet bitte komen. En ik stel me voor dat mensen wat het hoofd herkennen van der zijn, wel, ik wil ook nog moet gleichen, maar ik kan dat niet, ik ben niet ganz fähig, ik ben te jong in mijn geloven, oder ik kan niet genoeg studeren. Wat geef je voor roet voor zo'n mensen als dat? Well, dat is correct de point waar ik ook weet, ik kan niet daar zijn waar ik dat moet gaan doen, maar ik wil houden, wanneer je veel dat du als een roep, dat je zo'n Bibelstudie leiden is dat, ik wil houden, was vraagkaarten helpen. Hij is de rijt om helpen, en hij wordt te zijn, hij wordt jedem een dat geven, wo je een vrouw, en especially wanneer je een roep gaan, naar arm gaan, hij heeft roet. Dat bruk je wel alleen doen, hij is met je, en dat even je wat alle toekomt. Du reeds eerst ook van dat du wie gelegenheid. Wat was die mensen toeroden, wanneer die een gelegenheid zien? Wel, ik wil zeggen wat ik mij vind dat ik ken bij een punt dat ik mezelf vraag dat wanneer een go opkomt, die vrouwen als ik de go wil doen en zijn ik right om de go doen, ik ken bij een punt ik moet mij eerst maar zelfs right maken, dat ik right weet om den roep aanstoten en gaan en doen den wat God een vrouw net zo. Ja, het moet, de point is, dat we right, wanneer we zeker een gelegenheid, dat we right om dat aannemen en dat doen en we kan God door een hoop vrouwen en dat hij een wat right merken. En hij is alle dagen right, wat immer ons veel net. Hij heeft van alles wat ons veel net. Zijn onze gewoon die niet weten dat ze kan iemand met plus aandukken en eraan proeven had. Voor jullie, die redt veel van dat je moet nog een beetje met je helpen. Als wist je zijn dat die würden zijn mensen vrouwen zijn als mensen dat in en ook zijn, of als er bloß niet je veel wat hij zelf hebben, of wat wil je zijn van de stad? Wel, ik wil zeggen, ik kijk allemaal wanneer ik een go aan mij feilen doe en ik zeg me over niet zeggen, dus zijn mensen die komen aan ons en die zeggen hetzelfde, waarom moet je niet met dit aanvangen, waarom moet je hier niet een Bibelstudie aanvangen? Dat voor mij dat zoveel zijn, God wil ook mensen om eenmaal naar ons komen zeggen dat ik zei deze go en dat is hem dezelfde tijd, we feilen de go al en dan wanneer te ons komen zeggen en laten ze we gaan de go, ik zei dat is dan is dat de rechte goed om een aanvang te maken. Wat mij zei vriend dat wanneer ik Henry en Helen zei als ik zei line, zei als rijdt om schaffen, zei als rijdt om irgendwo aantangen en zij hebben weg om moed te spreken. En wo dort Henry aansporen dat, om wirklich geloven, ja, ik kan dit doen. So, Gott braucht mir eigentlich eine Früh, um halt mit Anfang zu machen. Lein, wirst du mitstimmen, dass das, was bei Ihnen passiert ist? Ja. Und Henry, wie fest ist dir, dass Lein das Ziel hat und du musst dann sagen, okay, da war wir das tun? Well, zoals ik schon sagen, dat gefällt wieder an mir auch, aber sie hat eine stärkere Go, like, Tom mal einen Stopp nehmen und antanken, ja. Und ja, ich sage was, wir brauchen uns an sich. Aber eigentlich die en die fällt das auch, dat die das zus. So, glaubst du, Helen, dass am viel da bloß, dass du selbst vielleicht am sein, dass du kannst? Ja.
En vielleicht sind de andere mannen en vrouwen wat er waren toekijken naar de terugheid zijn. Ik wil ook moet gleichen, maar ik weet niet of ik dat kan. En wil je een moeten spreken, proef het plus mal. Wenn sie nicht proben, dann wollen sie nicht weiten. Und wenn sie schon nicht anfangen, was zu schenken, dann waren wir bis einmal wieder wahr. Wat wil je today zijn, wat er zijn, nou ja, even ik een Fehler merk. Dann will ich sein Lieb von dort. Nicht abgeben. Nicht abgeben, no? Fehler merk für alle. Tina, mir denkt het nog aan de arbeid wat ik had, en ik merk een grote Fehler, een dieren Fehler. En ik kijk den Wirt het voets vertalen, en hij zei, wer nicht Fehler merkt, merkt nicht Fahrzeug. En hij vroeg die ook, hast wat van je leert? En ik had, Ja, nou. dann seht ihr dann, der nicht mehr, und arbeit wieder. Und das, was wir machen, wir wollen alle Fehler merken. Ich sage im ja, ich merke einen Fehler. Und an sich, Versammlung ist so generisch. Die weten dat ik niet meer vliet dingen dan. En die zijn zo generisch in de heel niet te gaan. En ik lees dat mensen in jullie Bibel staan ook in alle wegen. So, veel meer dank Henry en Helen, voor dat moment aan zo'n podcast. Tina, dank ook. Bitteschön. So, für die ist es ja, ich hoffe, dass die auf das Mal, für die noch mal denkst, ich würde auch mal gleich, wo wir Fuß in der Bibel stehen leiden. Henry und Helen sind ein feiner Exempel. So, ich hoffe, dass du Fuß mal und sagst, ich konnte das auch. Und da bloß. Verderweg, Bibel stehen leiden, help andere Menschen in diepere Gemeinschaft mit Jesus Christus passen. Bei nächstem Mal dann, Gott mit Ihnen und habt einen schönen Tag.